Een grote groep van ouders en leerlingen van basisschool De Driemaster in het Nijmeegse Bottendaal zijn uit protest de straat op gegaan. De school dreigt te verdwijnen tot groot verdriet van de leerlingen en buurtbewoners. Daarom zijn ze een petitie gestart die ze gisteren hebben overhandigd aan burgemeester Hubert Bruls. De Driemaster zou dreigen te sluiten per 1 augustus 2025 door een tekort aan leerlingen en omdat het gebouw verbouwd zou moeten worden. De gevolgen van de sluiting zullen groot zijn voor de wijk Bottendaal. Daarom komen ouders en kinderen in actie met een petitie. Ja, de dag dat wij hoorden dat de school dichtging op 12 september, zijn we eigenlijk meteen die avond een oudergroep gestart. En daar is eigenlijk die dag daarna meteen een website ontstaan waarin er petities ondertekend konden worden. En daar zijn we heel erg voor gaan flyeren, posters ophangen, deuren langs. En daar zijn we heel erg voor gaan informeren wie wil tekenen. En daar zijn inmiddels 3.333 handtekeningen opgekomen, mooi symbolisch. Hij is alweer verder gestegen. De school overhandigt de petitie aan de burgemeester Hubert Bruls om zo meer aandacht voor de school binnen de gemeente te creëren. Omdat we het heel belangrijk vinden dat dit ook in de gemeente wordt gezien en dat zij daarmee aan de slag gaan om ons verder te ondersteunen en te helpen om de school te behouden en te kijken hoe ze dat kunnen doen. Ouders en leerlingen lopen samen van de Driemaster naar het stadhuis. Dit blijft niet onopgemerkt voor de omgeving. Ze hebben spandoeken en zingen liedjes die ze hebben geschreven over de school. Omdat we een statement willen maken om eigenlijk te ondersteunen dat we deze school fantastisch vinden. En willen laten zien dat we hier allemaal voor staan en dat we er allemaal voor strijden. Ze hopen dat de gemeente meer aandacht besteedt aan de gevolgen van het sluiten van de school. En dus ook helpen om de school te behouden. Ik hoop en ik weet ook dat een aantal raadsleden en dat de raad al heel veel kritische vragen heeft gesteld en een motie heeft ingediend. Omdat ze meer verheldering willen over de cijfers en het hele proces. Dus dat willen ze helderder krijgen. Dat lijkt nu allemaal niet helemaal te kloppen en netjes te lopen. En daarnaast willen we gewoon dat zij het meer mee gaan dragen met ons. En ons kunnen helpen om de school te laten blijven bestaan. Ook Mo, een leerling van de Driemaster, hoopt dat zijn school blijft bestaan. Ik hoop dat de Driemaster gewoon blijft. En waarom is dat zo belangrijk dat de Driemaster blijft? Omdat er heel veel kinderen in deze wijk wonen. Er komen nog heel veel kinderen bij, omdat er bij het station allemaal nieuwbouw gaat komen. Dus ik vind het gewoon heel belangrijk. Mocht de school toch een noodzaak zijn om te sluiten, hopen ze dat dit netjes gebeurt. Dat er een goed leerlingenplan komt, want dat ligt er nu nog niet. Om scholen hieromheen lijken allemaal redelijk vol te zitten. Dus er zijn eigenlijk veel te weinig plekken voor de 148 leerlingen die er nu op zitten. Dus dat wordt sowieso een probleem. Dus voor die tijd moet er sowieso een goed plan komen om dan de leerlingen te verdelen. Maar daar zijn we nog lang niet en hopelijk komen we daar ook nooit.